Mijn naam is Latifa. Ik ben in oktober samen met een groep studenten het initiatief We Deconize VUB, dat is een studentenproject van UCOS, over dekolonisatie aan de VUB gestart. Mijn naam is Jihad van Puinbroek en ik ben voorzitter van Hand in Hand tegen Racisme en vorig jaar heb ik mee de Black Lives Matter betoging ondersteund. Wie ben ik? Ben mee. Ik was betrokken bij Belgium Youth Against Racism. Wij hebben de protesten in de Vlaamse steden georganiseerd in juni en hebben daarna eigenlijk de overheid gezegd, wij geven u een maand. En van daaruit zijn wij beginnen handelen. Ik ben Deborah Kamikaze. Ik was betrokken bij Belgian Network for Black Lives. Eerst is dat begonnen als Black Lives Matter, maar daarna is dat naar Belgian Network for Black Lives geworden. Direct al een interessante. BLM gaat alleen over zwarte mensen. That's it. Ja, dat is de stelling. Zou niet mogen, hè? Maar het is wel Black Lives Matter. En de blik staat voor iets. Het is niet POC, People of Color. Het is Black Lives. Ja, dat is waar. Maar dat is de groep. En gewoon de zwarte. En bij midden van corona, George Floyd, gewoon allemaal op straat gekomen. En gewoon gezegd, fuck off, het is genoeg. En dus we don't take it anymore. Maar het is niet omdat dat de pioniers zijn en die gewoon zo zeggen van allee, kom aan, we gaan er iets aan doen, dat dan al de rest van mensen die racisme en discriminatie ervaren en ongelijkheid, dat die er dan niet achter mogen gaan staan of gaan bijstaan. Het lijkt me raar als het echt alleen de blacks zouden zijn. Dan zijn we toch een beetje terug hetzelfde aan het doen of zo. Maar Black Lives Matter komt als beweging van Amerika, waar de context heel anders is. Ik denk, waar het hier in België heel specifiek is, ik zal niet zeggen misgegaan, maar waar er een soort van conflict was en van waaruit die stelling denk ik komt, is omdat Black Lives Matter in de Verenigde Staten gaat over brutaal politiegeweld dat heel erg is ten opzichte van zwarte mensen in de Verenigde Staten. Je kunt die beweging niet gewoon copy-pasten naar België. Nee, dat heeft een heel andere context. Waar de eigenlijk een Maghrebijnse gemeenschap misschien in sommige gevallen, dat zal ik durven zeggen, zelfs veel erger politiegeweld ervaart dan de zwarte mensen. Ja. En dus als je dan gewoon die beweging gaat copy-pasten, dan zie je hier in België dat je het hebt over, we hebben het over politiegeweld, maar hier is het niet zoals in de States dat politiegeweld in dezelfde lijn is, dus politiegeweld tegen zwarte mensen, hier is ook politiegeweld, het is ook de Maghrebijnse gemeenschap dat daarbij is, een heel andere migratiegeschiedenis heeft en hier al generaties langer is en daar zo'n heel ander soort racisme ervaart. En dus hier is dat niet één lijn dat politiegeweld ook zodanig hetzelfde is als de Verenigde Staten zo hard is tegen de Sub-Saharaanse gemeenschap. En ik denk dat je kunt gewoon bewegingen niet copy-pasten, je moet dat toepassen op je specifieke context. Black Lives Matter als een global movement gaat wel over anti-black racism. Wat nog altijd wel beduidend het meest discriminerende is. Racisme is nog altijd het meest discriminerende tegen de zwarte gemeenschap. Dat is gewoon zo, dat is niet eenmaal een feit. Maar ik denk dat daar een beetje het probleem zit van gewoon een beweging te copy-pasten. Maar bon, dat is mijn mening. Maar ik denk dat ik dat wel volg, want toen de Black Lives Matter betoging hier werd georganiseerd in Brussel, dan hebben we ook het podium gegeven aan de collectieve Justice pour Mehdi, Justice pour Adil. Dat zijn allemaal slachtoffers van Noord-Afrikaanse roots. En ik vond dat wel belangrijk dat ze ook het podium kregen, want politiegeweld hier in België, inderdaad, je kunt dat niet copy-pasten. Maar waar ik ben zelf half Marokkaans, half Belgisch, ik vind het wel belangrijk dat het gaat over de anti-black racism, dat we daar sinds vorig jaar wel veel meer aandacht aan hebben gegeven. En dat er eigenlijk de voorbije jaren hier in België al wat onderzoeken zijn vastgesteld van hoogopgeleide mensen van Sub-Saharaanse origine, die eigenlijk 70% minder kans hebben om aangenomen te worden, terwijl iemand anders minder laag opgeleid is. Dus ik vind dat wel belangrijk om die dingen daar ook wel veel beter te kunnen highlighten. Maar het is een gevaar als we onze strijden niet samenvoegen. Ik vind dat heel belangrijk. Het gaat niet over enkel... we moeten niet tegen elkaar strijden, want dan gaan we ook gewoon de anderen laten winnen of zo. En ik denk ook dat het gaat over het feit dat we mensen, die strijd tegen racisme, dat wordt geraakt op zoveel gelaagdheden. En wij moeten ook rekening houden met die verschillende gelaagdheden, denk ik. Absoluut. Maar ik denk ook dat daar, als je het dan hebt over
anti-zwart racisme, dat beduidend door de geschiedenis tot de dag van vandaag een heel anders wordt ingevuld en veel erger is voor bepaalde gemeenschappen. Dan snap ik ook wel, dan vanuit mijn kant, dat bijvoorbeeld de Subsaharaanse gemeenschap toen was van hallo, maar het gaat, want Black Lives Matter was toen globaal, was van het gaat nu eindelijk over dat anti-zwart racisme, eindelijk. Wordt het niet gewoon racisme in het algemeen, maar het gaat eindelijk over dat. Ja, inderdaad. En dan moeten we het podium delen. En die frustratie snap ik ook, maar ik snap ook het ding van, het gaat ook over politiegeweld. En dat zei ik van, in België, die twee kun je niet zo convergeren, denk ik, zoals in de States. En dus ik snap, de strijden moeten samen worden gevoerd, maar ik snap ook als ze zeggen van, maar anti-black racism, dat moet je ook apart kunnen nemen, want soms moet je ook echt gevoelig kunnen zijn naar bepaalde gevoeligheden. Dus anti-zwart racisme is iets heel specifiek en daar moet soms zo heel specifiek aandacht naar kunnen gaan. Maar daarom moet ik ook inderdaad niet zeggen dat je het samen kan voeren, maar daarom moet je ook wel aandacht hebben voor die specifieke cases. Ja. Net als je het ook, denk ik dat de Maghrebijnse gemeenschap een bepaalde moeilijkheden hebben die de Subsaharaanse gemeenschap absoluut niet heeft, vind ik ook dat dat omgekeerd ook moet kunnen. Dat je ook hun strijd even echt dat aan hun is. Ja. En dan pakt je een rol meer op de achtergrond en gaat het niet per se. Dus ik snap ook wel de frustratie die er toen in de zomer ook wel was. Ja. Want hoe heb jij dat beleefd eigenlijk, Debo, toen met heel de Black Lives Matter betoging? Je hebt dat ook van dichtbij gevolgd? Dat komt heel vaak naar boven van, bijvoorbeeld in het begin, helemaal in het begin, toen het echt helemaal misgelopen was, komt dat echt van naar boven van wie zit er achter deze organisatie en zijn dat zwarte mensen specifiek. Die vraag kwam heel vaak naar boven en iedereen was zo, in het begin was dat helemaal niet zo, dat was allemaal verschillende mensen van verschillende achtergronden. En toen heb je ook zo bekeken, want van eigenlijk, ik snap, iedereen wil echt opstaan voor tegen racisme en politiegeweld, maar ik denk dat het belangrijk was toen, in het klimaat van toen, dat de zwarte mensen even op de voorgrond stonden. En toen, als je dan kreeg van, het gaat over iedereen, dan ging dat weer terug naar die All Lives Matter, denk je het? En daar liep het echt wel fout. Daar liep het echt wel fout. Zo heb ik dat ervaren. Ik had gezien van in de zomer, in het klimaat van toen, was het belangrijk dat de zwarte mensen op de voorgrond stonden. En dat iedereen een beetje in de back stond. En dan, en dan zo. Het gevoel dat dat dan... wij hebben bij Belgian Against Racism, we zijn in Vlaanderen vooral en in Antwerpen, dat we dat georganiseerd, maar heb je dan het gevoel dat we niet van voor stonden op het podium? Dat we... Nee, ik heb het gevoel gehad dat toen de zwarte voices echt naar buiten zijn gekomen, want toen, ik wist bijvoorbeeld niet van, ik wist echt over bijna geen enkele zwarte organisatie en toen kwamen die ook naar voren en zo, we hebben dat ook over geleerd en zo en ik vind het ook heel belangrijk dat dat is gebeurd. Maar ik denk stel dat het zo een beetje iedereen was, dat misschien dat we niet gingen weten over al die zwarte organisaties en die zwarte problemen en al dekolonisatie en zo. Ik denk dat heel veel dingen dan niet naar de voorgrond zouden gekomen zijn. Dat denk ik. Ik heb wel het gevoel dat we dat, en dat is super arrogant wat ik nu ga zeggen, maar dat we in de Belgische situatie, om het zo te zeggen, hoe we dat, zoals je ook zegt, je kunt Black Lives Matter, zoals een globale beweging, je kunt dat niet in je land gewoon zo kopiëren zoals het bijvoorbeeld in Amerika was. Maar ik heb wel het gevoel, of vanuit ervaringen ook hoe de mensen ons bij Belgian Against Racism bereiken, dat we dat hier wel op een bepaalde manier wel inclusiever hebben gedaan. Dat het ook intersectioneel, dat het vrij snel echt wel, dus die zwarte voices wel gewoon het voorpodium namen, maar eigenlijk tegelijkertijd ook zo zijn van LGBTQ, we see you, en bijvoorbeeld jij daar, die altijd friet Chinees wordt genoemd, wij zien u ook, jij mocht ook u eens kwaad, maar dus dat wij zowel, ik heb wel het gevoel dat wij hier zo wat meer echt hadden van, in België is het probleem misschien subtieler, maar daarom niet minder erg. Dus dat we wel heel snel meer alliances hebben gezocht in plaats van misschien onszelf echt heel potent naar voren hebben gezet. Dat we wel gewoon ons hebben laten horen, maar dat we wel heel snel... ik vind dat toch een beetje mensen hebben omarmd zonder dat we ons eigen geluid erbij zijn kwijtgeraakt. Dat is toch mijn gevoel er een beetje in. Want het schuurt wel vaak aan of zo, dat is misschien de zwakke hiel of zo.
van de Black Lives Matter beweging en dan nu, je ziet dat zo wokeness, waar iedereen dan zo bang van is, want de zelfcensuur en al. Maar dat het dus altijd op dat niveau blijft. En ik vind dat we in België wel zijn in geslaagd om onder dat niveau te geraken. Maar dat heel dat niveau van, dat is misschien niet van de stelling, maar heel dit niveau van wokeness, wie voert dat debat rond wokeness? Ja, niet de zwarte mensen, dat zijn niet de mensen van kleur. Tuurlijk, dat zijn de opiniemakers die goed betaald worden door een goede column te schrijven. Ja, dat zijn de mensen die erover discussiëren. Dat is echt naast de kwestie, dat is heel symbolisch. Vanuit mijn positie vond ik het heel belangrijk dat ik ook reflecteer over wat is mijn positie. En wat zijn mijn privileges op dat vlak. En ik vind, zeker ook als activiste, heb ik er ook nog veel uit kunnen leren. Van, ik ga nu achter de schermen en ik ga zien wat ik moet en kan doen. En dan, als je kijkt naar de geschiedenis ook van de antiracismebeweging hier in België, vroeger werd het gedaan door witte mensen, die deden het voor ons. En nu doen ze het met ons. Maar die witte mensen weten heel goed, de meeste binnen de antiracismebeweging, weten ook waar ze achter de schermen kunnen ondersteunen. Vaak gaat dat voor kleine dingen, stewards zijn of logistieke dingen. Want anders je kunt ook niet zeggen, de zwarte mensen of de zwarte activisten die gaan alles moeten regelen van A tot Z. Dat is ook niet het geval. Dus we moeten sowieso de krachten bundelen. Maar ik vind het vooral belangrijk wie neemt het woord en wie bepaalt het verhaal en vertelt ook vanuit zijn eigen ervaring. Want ik kan niet spreken over anti-black racism. Ik kan er eigenlijk alleen maar over leren. Nee, maar ik vind absoluut goed wat je zegt, ook wat jij net zei. Ik denk dat het ding is van heel intersectioneel te werk gaan. Absoluut, je moet altijd intersectioneel te werk gaan, maar intersectionaliteit wil niet zeggen dat je geen aandacht hebt voor hele specifieke... Het dingen van, ik heb soms zo wat moeilijkheden met zeggen van, we gaan alles bij elkaar nemen. Ik denk dat we nu eigenlijk, in België denk ik dan, in het begin zijn eigenlijk van een echt, ik zeg radicaal antiracistische beweging. In de zin van, waarom is het radicaal? Want uiteindelijk wordt gedaan door de mensen. Het allemaal bij elkaar nemen, dat je dat nog niet kan doen, dat de specifieke contexten echt wel een eigen aandacht moeten hebben, dat mensen ook weten van, oké, maar die strijd is zo. En ik denk, racisme tegen Aziaten is heel anders, of tegen Maghrebijnen, of zelfs islamofobie, dat is allemaal heel anders. En die specifieke contexten verdienen echt wel een aandacht, vind ik wel. Ik zie de toekomst van Black Lives Matter in België. Het is al groot begonnen, maar ik zie het nog groter worden met de generatie die achter ons komt. Ik denk dat de generatie die na ons komt heel veel kans heeft om zich te informeren en zich nog harder in te zetten tegen racisme in het algemeen en tegen politiebrutaliteit. Hebben we dan eigenlijk een conclusie? Misschien komen we daar op het einde van alle gesprekken. Misschien komen we, De jonge generatie activisten is niet goed op de hoogte van wat er in België gaande is op het vlak van antiracisme of van racisme. Dat is een goeie. Ik moet persoonlijk zeggen dat ik dat wel heb gemerkt of ervaren. Ik zit zelf bijna 8 jaar in het antiracistisch middenveld. Ik ben begonnen bij Kif Kif en dan zo bij Minderhedenforum. Bij verschillende organisaties heb ik eigenlijk geleerd hoe dat het antiracistisch middenveld bestaat en hoe dat je daar je rol in kunt spelen. En vorig jaar was ik zo gefrustreerd dat dan random mensen op Twitter ineens een betoging willen organiseren. En dat ik zo dacht van, weet jullie wat is een betoging organiseren? Jullie hebben dat nog nooit gedaan. En dan voelde ik met zo'n vriend een mammatje dat ik zo stuurde van, en dat gaat dan over gewoon het praktische verhaal, maar dan ook gewoon voor welke reden dat ze dat doen. Dat meer ging over de hype en niet over wat willen we hier nu mee verwezenlijken. Een betoging is een instrument, dat is geen einddoel of zo. Ja, en voor vele jongere generatie begreep ik wel dat zij hun frustraties wilden kanaliseren en een plaats wilden geven. Dus zij zijn eigenlijk heel snel geweest, terwijl de oude activisten, ik ben nog jong, maar ik zit er al lang in, we waren eigenlijk zo nog aan het nadenken van hoe gaan we dat doen en hoe gaan we dat veilig doen. We hebben te lang tijd verloren om het na te denken en de jonge activisten waren al vertrokken op sociale media en dan waren wij te laat. En wij hebben er eigenlijk achterna moeten huppelen van, zal het lukken of niet? Maar uiteindelijk is het dan wel gelukt, maar ik heb het soms wel moeilijk met het feit dat er mensen zich dan willen smijten voor de strijd, maar dan eigenlijk niet zo goed beseffen van ik moet me nog wat meer inlezen of ik moet vooral weten waarom dat ik moet doen. En zo de strategische dingen, je kunt dat niet vanzelfsprekend met je meenemen. Maar daarom dat ik het ook wel belangrijk vind dat we elkaar ook daarin in versterken en van het leren. Want zij bereiken een heel nieuwe doelgroep. Ja. Ik zou eigenlijk liever willen dat er jonge activisten zich veel meer engageren, want dat is de nieuwe generatie die de strijd ook moet voeren hier in België. Ja. Maar soms denk ik van, bezin even, denk even na en doe dan je ding. Ik heb dat zelf ook gemerkt, eerlijk gezegd. Ik denk dat onze generatie, hoe dat ik het zie,
haalt heel veel van zijn informatie niet uit boeken, niet uit documentaires. Hij haalt zijn informatie uit Twitter, TikTok voornamelijk, Facebook-posts, masterposts. En dan ben je ook zo van, dat zijn geen reliable sources. Ja, je kunt daar cijfers uit halen bijvoorbeeld, maar wie zegt dat dat waar is? Ga dat opzoeken. Ja. Ga praten met een professor. Er zijn zoveel mensen die studeren en als je iets niet weet, het is oké om iets niet te weten, om een vraag te stellen. Ja. Het is echt oké. Ja. En ik denk dat deze generatie zo gefocust is op bijvoorbeeld woke zijn, maar niet weet wat woke inhoudt. Ja. Niet weet wat woke inhoudt. Je wilt gewoon zeggen, racisme, dat is dat. Maar weet je wat de definitie is van racisme? Weet je wat prejudice is? Weet je wat het verschil is tussen al die verschillende termen? De mensen gebruiken ook gewoon termen zomaar, zonder te weten wat dat allemaal betekent. Het is niet erg dat je dat nog niet weet, maar gebruik ze dan ook niet. Dat is en dat kan ook. Je kunt perfect een discours voeren zonder per se al die termen te gebruiken. Maar ik zeker vorige zomer dan met Black Lives Matter, vind ik wel sociale media heeft zijn doel gediend. Ja, mensen zijn echt aware gegaan. Ik kom van een heel witte gemeenschap. Ik ben opgegroeid in de Kempen. Dat heeft wel gezorgd voor mensen, denk ik, waar ik denk ik de enige ben op hun Instagram die dat misschien deelt. En dan denk ik wel van, oké, het heeft zijn doel gediend om hun op dat moment te informeren. Verder dan dat denk ik jammer genoeg niet. Maar wat ik wel zag, was dat heel veel mensen inderdaad massaal veel begonnen te delen, dingen begonnen te zeggen en termen begonnen te gebruiken. Dat ik zo dacht van, weet je waarover het gaat? Weet je wat dat betekent? Wat gaat je hier verder mee doen? En inderdaad, ik snap dan, want ik ben zelf heel nieuw in het middenveld. Dus ik snap dan echt de frustratie en niet uit van, je gaat niet zomaar een betoging beginnen op Twitter because you feel like it, omdat je zegt van yes, ik ben gemotiveerd en ik wil iets doen. Dat is een supergoed enthousiasme, denk ik. Ja, en dat wil ik ook niet fluiken, maar ik snap ook die frustratie absoluut, want dan krijg je iets half zijn gat en dan brengt je ook mensen in gevaar. En dat is waar heel hard, op dat moment kwam dat zo naar boven, van zijn mensen in gevaar aan het brengen door goede initiatieven, maar die niet goed beseffen wat er allemaal meespeelt. En doordat dat werd georganiseerd door professionals, hebben we dat mee in de gaten kunnen houden. Maar ik spreek ook soms tegen mijn eigen winkel, want dan denk ik ook zo van hoe kunnen we de jongere generatie ook nu bereiken in het reguliere antiracismebeweging. Dat hoeft, er zijn keiveel grassroots bewegingen, Black Speaks Back bijvoorbeeld, doet ook al. Dat is gewoon al super interessant om daar uw informatie van te halen en niet enkel die Amerikaanse context en die Amerikaanse begrippen. Absoluut. Maar daarin schieten dan gewoon de gewone antiracistische organisaties. Ik ben zelf voorzitter van Hand in Hand. Wij schieten daar soms tekort in om die jongere generatie, die jonge activisten ook mee te nemen en zich ervoor te engageren. Want ze vinden hun weg daar gewoon niet vlot. Maar wel, want ik vind het super interessant jullie perspectief daarover. En Belgium Against Racism waren zo van die jonkies waar dat we dan... Wij hebben soms wel in de clinch gelegen ook. En er kwam daar juist een team met jonge mensen, we waren met 18 of zo. En Inas is er ook bij. Dat is dus iemand die wij in gevaar hebben gebracht en die wij zijn verloren. Die is geknakt en gekraakt onder de druk, eigenlijk onder de mob van Twitter, basically. Dus ik slaap er soms nog niet over, echt een super angstig moment. Maar het zijn eigenlijk allemaal jonge gasten en dames en everything in between die hebben gestudeerd in die richting, die mee zijn met elkaars achtergronden, zowel de Maghrebijnse toestanden als de Afrikaanse, als de diaspora, als het kolonialisme, al die gevolgen. Niet iedereen, maar we zitten dus in een soort cirkel waar iedereen altijd van elkaar leert. Maar wij hebben wel echt heel op een bepaalde manier radicaal... in ons hoofd was het zo, de geschiedenis van de antiracismebeweging in België is, zoals gezegd, het reguliere georganiseerd middenveld. En om een of andere reden, en dat heeft sowieso veel met emotie en ook de moment van het momentum te maken, hadden wij gewoon echt zoiets van, nee, wel wetende dat een betoging een instrument is, maar gewoon zo van, nee, we gaan hier, wat we voelen, ook op Twitter en op sociale media, die wens van die mensen is er om die emoties te uiten, het momentum is daar, laat ons dat goed organiseren, we doen dat in verschillende steden in Vlaanderen, we gaan dat doen. En dan hadden we dat gedaan. En jullie hebben dat keigoed gedaan, hè? Ja, maar jullie hebben... Ik denk dat heel veel bestaande organisaties naar jullie keken en wel zagen van, amai, die bereiken eigenlijk een nieuwe soort doelgroep, die eigenlijk voor de eerste keer in aanraking komt met het probleem, of onder ogen ziet. Maar dan denk ik soms, voor wie zijn we het aan het doen?
En daar moet je heel goed als organisatie soms bij stilstaan. Wat Ja. is je rol en het Ah, wel. strategische Maar en dat is welk dus- verhaal verkondigt Wij hebben je? daar een soort nieuwe... voor mij, dat voelt super schizofreen en dus mensen in ons team ook. Dus nu hebben wij een soort uitval. We liggen niet stil, maar de mensen zijn allemaal aan het recoveren, want zo'n dingen duren lang en vraagt een tol. Maar wij hadden eigenlijk als doelgroep niet onze eigen gemeenschappen. Alles behalve onze eigen gemeenschappen, omdat wij echt gericht waren op hoe krijgen we deze binnen bij de bourgeoisie. Eigenlijk dat. Hoe krijgen we dat binnen bij de witte bourgeoisie in België, dat dit een pot is die op het ontploffen staat al veel te lang. Maar ik denk sowieso voor gewoon de jongere generatie die zich willen engageren, ook zo, als mensen vragen, wat is een activist? Ik vind, je kunt dat niet zelf omschrijven aan activist. Ik vind, als jij zelf gewoon al dingen wilt delen op sociale media, erover wilt inlezen en op die manier je voelt dat jij daarin bijdraagt, dan is dat ook oké. Maar soms is het gewoon gevaarlijk als je een bepaalde communicatie brengt die dan anderen of heel de beweging zal schaden. En daar heb ik het wel moeilijk mee. Van jonge activisten, echt waar, ga ervoor, smijt jullie vol een bak. Weet wat lees jullie in, leg de contacten die nodig zijn. Maar natuurlijk moeten wij ook heel makkelijk aanspreekbaar zijn. En ik denk met de Belgium Network for Black Lives, die toen ook is mee opgericht, dat was een combinatie van bestaande organisaties, maar tegelijkertijd ook gewoon jonge activisten, geëngageerde mensen die tegelijkertijd al heel veel ervaring hadden, maar anderzijds, bijvoorbeeld bij u, jullie waren jonge mensen die graag iets wilden doen en wij hebben hun samen daarin meegenomen. En daarin, dat was niet een leerschool, wil ik dat niet per se zeggen, maar dat heeft wel een zaadje geplant, zeg maar, die combinatie. Ja. Dat was een hele leerschool, denk ik. De ervaring, want ik was bij die groep die zo reckless is begonnen. Ik was daar ook bij, maar ik denk ook na een tijdje, hoe dat ik meer sprak met ervaren activisten, was ik zo van oké, dat was eigenlijk heel gevaarlijk wat er gebeurd is. En we should never do that again. Maar ik denk ook, omdat we hebben ook gezien hoeveel tijd dat het innam om een protest en zo te organiseren. Maar ik denk dat de message dat we zeker moeten doorgeven aan de jongere activisten is: lees u in, zoek info op en verder dan TikTok, Twitter, Tumblr en verder dan American News Sources. Echt, lees dingen in, want je gaat echt veel meer zo leren dan via social media, eerlijk gezegd. Ja. Ik heb zelf afstand genomen van sociale media. Ik gebruik dat alleen nog maar als een instrument. Ik gebruik dat nooit meer passief. Zodat ik me niet meer kan laten meenemen in alle reacties op hetgeen wat er gebeurt. BLM is een Amerikaanse beweging die niet aansluit bij de Belgische context. Je kan niet zomaar een beweging copy-pasten, want we wisten daar ook wel dat wat er gebeurd was in Amerika was echt verschrikkelijk natuurlijk. Maar je kunt de cijfers bijvoorbeeld tegen anti-black, tegen black police brutality en hier, dat is een drastisch verschil. Dat is echt een drastisch verschil. We zien dat meer voorkomt bij de Maghreb-Aanse community. Dus ik denk... Maar wat ik wel persoonlijk interessant vind is, na het vonnis van George Floyd, iedereen reageerde van, dat is echt een heel goede beslissing. Eindelijk is dat justice, daar stel ik me ook de vragen bij. Want het is gewoon... eigenlijk is het vrij logisch dat dat de eindresultaat is. Maar wat heel raar is, dat in België dan politiek beleid, andere mensen daar ook dat volgen, maar dan niet zelf de link maken van... Ja. We hebben ook gevallen van politiegeweld waarbij politieagenten niet zijn veroordeeld. Lamin Bangura is daar een heel goed voorbeeld van. Politieagenten zijn niet veroordeeld geweest. En ik vind dat heel raar en frustrerend hoe dat politiegeweld in de Amerikaanse context wel wordt gezien en wordt besproken, maar op het moment dat we dat vertalen naar een Belgische context, is het van dat is zo. Maar dat is het ding, denk ik, van dat sommigen hier zoiets hebben van, maar dat is, zoals je zegt, police brutality tegen zwarte mensen. Dus nee, je kunt daar niet copy-pasten en daarom is dat zo van, wij niks mee te maken. Maar dat is het ding dat zo schizofreen is hier in België, van inderdaad, ze leggen die link niet. En ik denk dat deels ook, denk ik, ligt aan wat dat ook jij in de voorgaande vraag al zei, van het hele antiracisme-discours, antidiscriminatiediscours wordt naar mijn mening veel te veel beïnvloed hier in België door de Amerikaanse context.
België heeft een heel specifieke context. De Maghrebijnse gemeenschap, de hele koloniaal verleden. koloniaal ook, hè? verleden Ja. één, maar ook de Maghrebijnse gemeenschap, de migranten zijn gekomen die het land mee hebben opgebouwd. Dat is ook een heel aparte context dat de Verenigde Staten niet heeft. Ik zeg altijd, mijn grootmoeder heeft niks te maken met een Martin Luther King of een Malcolm X. Nee, maar een Sankara is veel beïnvloedbaarder of een Nukam of zo. Ik weet het niet, maar dus we moeten ook kijken naar wat is onze context, wat is onze geschiedenis en hoe uit racisme zich bij ons. En daar ons meer op gaan focussen. En dan heb je ook niet dat hele ding van, ah ja, maar dat komt van Amerika. Maar nee, dan kun je het echt heel specifiek op onze context zetten. En dat vind ik wel dat nu begint te komen. Maar het begint heel hard in het activistische middenveld, is dat al heel lang. Het wordt gewoon niet opgepikt. Allee, en dat heeft niks te maken met de mensen die dat werk doen. Absoluut niet. Ja. Maar ik denk ik denk dat daar echt... Daar ligt mijn grootste frustratie, denk ik, dat mensen ons heel te veel focussen op die Amerikaanse context en eigenlijk vergeten dat België een heel specifieke context heeft, waar ook superveel over is geschreven. Er zijn commissies geweest in het verleden daarover. Er is zoveel informatie en als je daarnaar gaat kijken en daar eigenlijk echt over praat en dat meeneemt in je discours, gaat je denk ik minder het hele ding hebben van police brutality, iets Amerikaans bijna. Dat vind ik eigenlijk dat er nu wordt gezegd in België. Van police brutaliteit wordt enkel in Amerika gedaan tegen zwarte mensen en alsof dat hier niet gebeurt. Ja, dat wordt gewoon ontkend of niet erkend. Dan. Ik zo ver van ons bedje ook gewoon. En wat er ook wel, ik vind dat echt iets, ik vind dat dus echt ook, grappig is echt niet juist, het is een beetje triest, maar dus wij hebben in Europa onze Black Lives Matter, we hebben dat eigenlijk al gehad. Dat concept heette toen negritude, dat is van Aimé Césaire, Leopold Senghor, Fanon onder andere. En die hadden een heel beweging daarover uitgelegd, een hele metafysica, een hele filosofie, een kunststroming. Mensen hebben staan betogen voor musea's enzovoort. Het is allemaal gebeurd, dat heeft zich doorgecijpeld in heel intellectuele kringen ook, in het hele systeem. En dan is dat zo... Verdampt. En mensen zijn dat blijkbaar gewoon vergeten. En ik heb die filosofie, ik ben die tegenwoordig aan het herlezen. Dat is waanzinnig wat dat daar staat. En dat is diep en dat is mooi en dat is poëtisch. En dat is echt een hele uitgedachte strijd ook. En dan komt er dus ineens Black Lives Matter uit Amerika. En ik heb daar obviously alle respect voor dat idee ook op zich. Maar dan kwam hier dus het oude idee niet opnieuw tot leven. En dat verbaasde mij dat er dus niet verder werd gebouwd op die... Ja, eigenlijk op die intellectuele goudmijn, om het zo te zeggen. Er echt heel veel mensen al heel ver staan. En ook vanuit de diaspora en zo. En dus dat is iets dat ik nu nog vandaag nog steeds... George Floyd... de moordenaars van George Floyd werden dan veroordeeld. Wij werden bij BR plat gebeld door de pers langs alle kanten van en zijn jullie blij en wat vinden we ervan? En niemand van ons heeft een interview gegeven tot we uiteindelijk hebben gezegd van jullie hebben ons een hele dag gebeld en niemand heeft het gevraagd over België of over dit of over dat. Nee, alleen maar wat wij emotioneel vinden van wat er het gevolg is van George Floyd. Alsof de enige reden is dat ik mij persoonlijk gebonden voel met het wel en wee en de justice van George Floyd. Symbolisch is dat zo, ja. Maar persoonlijk, daar ging het niet over. Het ging over een lange strijd verder zetten die hier inderdaad uit een andere boom komt. Want kolonialisme is eigenlijk, eerlijk gezegd, dat is nog ouder dan het probleem in Amerika. Dus het gaat al wat langer of zo. Ja. Dus dat is wel iets dat bij ons en bij mij ook echt wel een soort frustratie is. Dat het dan... alsof dat wij... Ik vind eigenlijk dat we er nog steeds een beetje worden in behandeld alsof dat wij gewoon zo emotionele debielen zijn. Alsof dat we dat gewoon hebben gedaan en nu zijn we kwaad. Away with the change, we're no slaves anymore. Zo dat. Terwijl, nee, er is wel echt lang over gedacht en gepland. Dus dat is wel... Dat is jammer dat dat dus niet ineens weer zo'n heel... Die link wordt niet gemaakt, die link wordt niet gemaakt, maar dan is het net aan ons om wel die link te blijven. Ja, exact. En ik had onlangs iemand van de Liga voor de Mensenrechten die vertelde van etnische profilering, dat wordt stilletjes aan erkend in België. Je ziet dat er al bepaalde dingen zijn en worden voorgenomen. Maar politiegeweld daar, en brutaal politiegeweld tegen zwarte mensen en mensen van kleur, dat zit er nog niet. Dat wordt nog niet erkend in onze samenleving. En de media doet dat ook niet. De media gaat, zoals jij nu zegt, dat is een heel mooi voorbeeld. Ze bellen verschillende organisaties en dan wordt er eigenlijk gezegd,
misschien moet je eens een keer bellen met de broer van Mehdi, Justice Poum Mehdi. Misschien moet je eens een keer bellen met de familie van Justice Poum Mehdi. Misschien, en dat wordt niet gedaan, omdat dat is een heel... dat is ineens niet meer neutraal of zo. Of dat is ineens niet meer... Oei, dat past niet in het plaatje. Dat past niet in de frame in de redactie. Maar nee, het neutraal, als je dat term gebruikt, dat is zo van... ze moeten een neutrale stem... Dat wordt vaak zo als argument gebruikt om mensen niet aan het woord te laten, een soort van het zwijgen op te leggen, want dat moet neutraal zijn. Maar als je het over politiegeweld hebt, heb het over de laatste gevallen. Er zijn er spijtig genoeg veel. Maar ja, ik denk ook wel dat de link wordt gemaakt, hè, maar mensen vangen het gewoon niet op. En, dat is, en ik snap ook wel, hoe luid kun je nog gaan roepen? En zoals gezegd, die emotionele uitputting, je moet maar het lef hebben om mensen te gaan bellen die jaren geleden op straat stonden te vechten, te protesteren voor eigenlijk gehoord te worden, om nu te gaan opbellen om te vragen: en hoe voelt u daarbij? Dat is absurd. Dat is eigenlijk gewoon ook zo bam. Ik vind dat, hoe voelt je daarbij? Ja, nee, vraag, oké, was er al veranderd? Was er al bereikt geweest of zo? Politiegeweld in België bestaat hier ook en het is vooral belangrijk dat wij als land dat gaan ook gaan leren erkennen en dat we daar ook als justitie terecht dat kunnen veroordelen. De betogingen van juni 2020 hebben geen verandering teweeggebracht. Wel, ik vind dat... Ik ben ook niet iemand die fatalistisch is of zo. Ik denk dat de BLM-betoging vorig jaar wel dingen in beweging heeft gezet en vooral ook meer awareness heeft gecreëerd. Ook wat jij zegt, veel meer mensen zijn er beginnen over praten, beginnen over nadenken. Wat is mijn rol? En zo verder. Maar daarna, ik ben ook iemand die vaak ook, die snel de link maakt op beleidsmatig vlak. En wat wordt er daarop gedaan? En als ik daarop terugblik, zijn er wel bepaalde aspecten in gang gezet. Zoals de commissie rond het koloniaal verleden, dat dan ook is opgestart. Maar er zijn nog niet... Ik zie je zo denken, kijken. Ja, de commissie op zich, maar dat is de commissie ook is gewoon, dat is wat er de uitkomst van gaat zijn. Maar ik zie wel dat er bepaalde dingen zijn genomen, initiatieven die zijn genomen, waarvan ik denk dat het er niet geweest als die BLM-betoging niet was gebeurd. Nee, absoluut. Er was wel een duidelijk signaal, er waren 15.000 mensen op straat gekomen, dat konden ze ook gewoon niet negeren. En dat vond ik wel een hele belangrijke. Nadien uiteindelijk is de vraag, hoe gaat het politiek of beleid ons niet instrumentaliseren en ons gewoon gaan gebruiken van we doen eens een babbeltje met u en hoe gaan we daar echt beleid aan koppelen. Ik vind persoonlijk dat wel zaken in verandering heeft gebracht. Gewoon ook voor onszelf. Voor mijzelf was dat een heel historische en belangrijke dag, van er zoveel mensen op straat gekomen. En ik vind dat er op beleidsmatig vlak sommige stappen zijn genomen. Maar dat het zo, we moeten nu van net niet naar, het moet echt gaan gebeuren. En op beleidsmatig vlak is dat gewoon iets van dat lang duurt. Maar zelf heb ik dat wel door van, je houdt in de gaten wat er gaande is. En een concreet voorbeeld is zo het Interfederaal Actieplan tegen Racisme, waar we al 20 jaar op wachten. Maar waar ze nu echt stappen in aan het nemen zijn en waar ze met middenveldorganisaties rond de tafel zitten van wat moeten we hier rond verwezenlijken en doen. Maar tegelijkertijd zie je ook dat de dingen die we vragen niet altijd daarin worden opgenomen. Ik denk dat het is gezorgd voor een momentum en we hebben dat toen gegrepen en super goed. En heeft ook, denk ik, zoals ik al zei, die kom van de verre Kempen, denk ik, een paar mensen zo wat een beetje wakker gemaakt. Maar ook toen tijdelijk was dat zo, wat is leuk, maar ik denk dat dat ook heel snel is vergeten geweest. Maar ik denk wel de mensen die dat momentum hebben gegrepen en van dan tot nu daarin bezig zijn, denk ik wel dat echt wel dingen heeft kunnen verwezenlijken in sommige gevallen. Maar bijvoorbeeld, langs de ene kant is dat ook wel gevaarlijk. Hè? Zoiets dat zorgt voor momentum, want dan kan je in dat momentum daar een beetje misbruik van maken om zo heel façadegericht te werk te gaan. En dat vind ik de commissie bijvoorbeeld. Dat vind ik een façade. Want als je gaat kijken naar de samenstelling van de commissie, dat vooral moet bestaan van grote diaspora-groepen. En je ziet dat diaspora-groepen niet zijn betrokken door politieke redenen in hun thuisland. Dan denk ik van, ça va, maar we hebben het over België. Natuurlijk heeft het thuisland een bepaalde politieke context, maar snap je? En dan denk ik van, dat is een façade. Want als je echt te werk wilt gaan, kijk dan naar wat er al eerder bezig was. Ik denk dat dat ook wel soms mijn frustratie is van, er zijn al zoveel organisaties geweest, zoveel middenveldorganisaties of mensen of
misschien niet zo bekend zijn, die eigenlijk al heel lang bezig waren, heel lang die boodschap aan het zeggen waren, super lang. En dan gaan jullie nieuwe dingen oprichten. Dan denk ik van, waarom? Dat is meer... Dat is administratief meer werk, dat is Belgisch. Dat is typisch Belgisch, dat is zo waar. Niet kijken naar, oké, wat bestaat er al, wat is er al geweest en zo. En daarmee aan de slag te gaan. En dan ineens komt dan de vraag, oké, maar wat is er mis en wat kunnen we doen? Hallo, mensen zijn al decennia lang aan het zeggen wat er mis is en wat ze kunnen doen. Luister er gewoon naar, ga terug naar de archieven, luister er gewoon. Ja, voilà. En dat vind ik soms zo, dat façade en dat heel ding van, oké, nu wil ik luisteren. Terwijl dat er mensen al jarenlang aan het roepen waren. En ik wil zeggen niet roepen in de zin van zo'n negatieve context, maar ik bedoel echt aan het strijden waren. Ja. Dus ik snap ook wel dat sommige mensen die er al heel lang in bezig waren, dat echt een frustratie kan zijn van, en nu wel. En dan gaan ze ineens iets anders oprichten. Dus die frustratie heb ik ook wel, maar het heeft echt wel zorg voor momentum, uiteraard. Ik ben eigenlijk, en dat is niet per se optimistisch, maar ik vind eigenlijk wel, dus zoals we het allemaal samen hebben aangepakt gewoon toen, dat echt gezorgd heeft voor een zotte switch. Ik heb ook nog tot in augustus in het parlement gewerkt. Niet dat mensen mij daar rechtstreeks over aanspraken, want dat is dan not done en dat durven ze dan niet of zo. Maar dat is zot hoe een switch dat heeft gedaan bij die mensen. Je moet dus een beetje inbeelden dat dat er dus voor gezorgd heeft. In België wordt er eigenlijk meestal alleen maar betoogd voor een pensioen of een loon. Hè. Er wordt bijna nooit betoogd voor iets ethisch, iets menselijk. Het klimaat is een ander voorbeeld. En dan de mars tegen Marrakesh een ander. Maar echt op straat komen voor menselijk lijden, mensen die zeggen van tot hier en niet verder, dat heeft terug iets wakker gemaakt, denk ik, bij mensen. Iets heel ethisch. En ook, en dat is echt iets waar ik heel optimistisch aan word, en we zijn ook bij BR aan het zien hoe we dat moeten institutionaliseren en hoe dat we moeten delen met de hele beweging. Maar wij hebben nu een rechtstreekse lijn met de minister van... staatssecretaris voor diversiteit en gelijke... Ja, Schilds. En de Karim Bachar in Antwerpen, de schepen bijvoorbeeld. En wij zijn gewoon super eerlijk en zeggen gewoon van ja, kijk, we zijn hier eigenlijk aan het functioneren als een vakbond. We komen gewoon zeggen wat de problemen zijn, wat het de mensen willen. En volgens ons kun je het zo en zo aanpakken. En er moet een meldpunt zijn voor racisme en er moet deze zijn voor de politie en er moet de bodycam zijn. Waar je ook zegt, ook wat Latifa zegt, dat zeggen eigenlijk organisaties al jaren. Hè? Nee, maar tuurlijk. Maar het gaat erover dat wij zijn dus aan het zeggen wat de vorigen zeggen en wij blijven gewoon hameren eigenlijk. Maar ik vind het zelf gevaarlijk dat als politiek ineens een nieuwe organisatie veel gaat uitnodigen, omdat die dan... ik weet niet wat jullie allemaal vertellen of wat jullie delen, maar ik vind het soms gevaarlijk dat ze echt selecteren wie dat ze willen uitnodigen, omdat het een gepastere manier is om ernaar te luisteren. Ja. En ze heel goed weten dat er andere organisaties kiezen van als je dit niet doet, dan ga ik ook niet mee in gesprek. Een heel concreet voorbeeld. De stad Oostende wil hun standbeelden wegdoen. Ja. Zij willen daarover in gesprek gaan en ze hebben een organisatie, de Belgian Network for Black Lives, gecontacteerd. Wij zeggen, is dat standbeeld niet weg? Dan doen wij niet mee met het dialoog of het trajectmoment. Maar andere organisaties gaan wel zeggen, oké, we kunnen dat misschien inkaderen in een educatief ding of dat. En dan vind ik dat gevaarlijk, want dan denk ik, wat zijn we nu eigenlijk aan het doen? We willen hetzelfde, maar we zijn de politiek aan het pleasen en wij zijn het aan het volgen volgens hun spelregels. Een goed voorbeeld, wij dus niet. Wij zijn dus echt niet hun spel, en ik heb dat ook bij dat team gewoon ook uitgelegd. Iedereen heeft eigenlijk, we hebben ook eventmanagers, we hebben mensen uit genderwetenschappen en diepe krochten in filosofie, waar ik zelf niet veel van begrijp, maar echt wel goede minds, goede thinkers. Elkaar allemaal wat geteacht van hoe het een beetje werkt. En bijvoorbeeld Oostende, een goed voorbeeld. Wij zijn een organisatie, maar binnen België bestaan wij niet. Hè. Wij hebben geen VZW, we hebben geen nummer, we hebben geen ledenlijst. Dus eigenlijk zijn wij vrij tot zeer faceless. We kunnen dat altijd gaan doorgeven, we kunnen die pagina doorgeven, dat kan groeien. Dus de politiek is zo'n beetje bij ons van wie zijn die mensen en wat is hun plan? Dus wij hebben ook nergens een manifest staan met dingen die wij doen. Dus als wij gaan praten in Oostende dus over dat standbeeld, dan hebben die zo de vraag, willen jullie dat standbeeld weg? Dus dan zeggen wij, weg. Zet er gewoon een standbeeld van koning Filip, die heeft nog geen standbeelden en zet er dan allemaal verschillende groepen rond. Ja, dat de maatschappij representeren. En het ding is, als er een standbeeld staat van koning Filip, waar dat er dus andere mensen zijn gerepresenteerd, dan komen die politiekers er zelf op dat ze dan dat andere standbeeld moeten wegdoen. Maar dan gaat het niet meer over het wegdoen van het standbeeld dat ze niet willen, maar dat je een nieuw, modern standbeeld er zet. Dus, en dat is gevaarlijk, hè? Maar
Maar ik stel gewoon vast, moet wel een beetje pushen na de BLM-betoging, verschillende ministers, verschillende politici, Ja. zijn verschillende organisaties ook gaan uitnodigen om daarnaar te luisteren. De vraag is, wat doen ze daarmee? Ja. En dan ben ik wel de persoon die Ja. heel strategisch gaat nadenken, wat is mijn rol en welke spelregels ga ik hierin volgen? En dan vind ik het gevaarlijk, zoals een organisatie van jullie die heel Ja. nieuw is, of er zijn ook gewoon Ja. mensen die in één keer random worden uitgenodigd om hun mening te delen, terwijl er is al zoveel werk geweest, er zijn al Ja. Nationaal Actieplan tegen Racisme. Er is een memorandum getekend door 60 organisaties van verschillende onderwerpen, van wat er moet veranderd worden. En dan gaan ze eigenlijk at random mensen uitnodigen, terwijl er al een gigantisch werk al is verricht. En dan vind ik dat gevaarlijk, want dan gaan zij meegaan met dat deel, omdat dat beter past in hun kram. Nou, Ja, maar, moraler is, ja, maar zoals dus je het ding, net zei. het ding wat ik dus bedoel is, wij kijken nu, dit is nu een voorbeeld dat we dus inderdaad een ander plan hebben met de stem op mijn boom. Wij kijken naar die memoranda en wij kijken naar wat dat de andere mensen hebben gedaan. Want we zijn hier, we moeten ook het warm water niet uitvinden. Maar wat we wel doen, of dat is wat ik probeer te zeggen, wij vinden dat er een grotere macht of kracht is, of invloed. En dus wel aan die tafel te zitten, maar niet zeggen van ja, en deze en we gaan volgen of dit of dat. Maar dat je daarna, elke maand, elke week, wij sturen die mensen. Hè, van, allee, hoe zit het? Zo precies alsof dat wij daarmee op café zijn of zo. Niet dat dat onze vrienden zijn, ver van. Maar wij sturen zo van, en, hoe zit het met die bodycams op politieagenten? Wat gaan we daarmee doen? Hoe zit het met het meldpunt op racisme? Hoe zit het met het actieplan? En dan krijg je gewoon van die kabinetairs dingen terug. Dus Nee, maar dat vind ik keigoed. is Maar zo, ik denk ja. dat wij vergeten dat wat jij doet, dat is geen druppel op een hete plaat, zo wil je niet noemen. Maar we moeten vooral ook zien wanneer zetten we wat in of zo. En ik denk, wat jij doet, dat is heel individueel en dat is niet structureel. En dat is eigenlijk bijna van, oké, we moeten er gewoon vooral voor waken dat de strijd tegen racisme, dat die niet wordt geïnstrumentaliseerd en dat die niet wordt gedaan omdat het past in hun kram. Bijvoorbeeld dat interfederaal actieplan tegen racisme, we zijn al 20 jaar op aan het wachten. Ja. Ze zetten daar verschillende organisaties bij elkaar omdat ze zeggen van na BLM we willen met verschillende mensen ook over samenzitten. Maar wie bepaalt uiteindelijk wat ervan gaat uitkomen, dat is de politiek. En dan, wij moeten onze input geven, maar tegelijkertijd wordt niet altijd die input ook mee rekening gehouden. En dat vind ik dan wel een gevaar. Als je zegt van, heeft BLM-betoging een impact gehad? Ja, er zijn openingen, er zijn deuren geopend, er is meer awareness gecreëerd. Maar als het gaat op beleidsmatig vlak, dan is het at the end of the day de politiek die beslist. En die gaan niet de nodige stappen durven zetten die wij hebben gevraagd. Onder andere rond politiegeweld en de reglementering en de justitie en op dat vlak. Maar ga je even, omdat je zegt, net zei van instrumentaliseren, ik denk een heel terecht punt. En dat bedoel ik ook met dat façade-ding. Je gaat dat gewoon zeggen van we gaan er iets aan doen, maar zoals je zegt, we gaan die uitnodigen. Dat wordt heel vaak gedaan in politiek. We zijn met hun in gesprek te gaan. Dat is wat politiek is, uiteraard. Maar ik denk dat het dan inderdaad belangrijk is, en dat is wat ik zei, van ga naar... Ik wil niet precies zeggen dat er geen nieuwe organisatie mogen zijn. Dat zei ik niet, maar wel van... Oké, maar er zijn mensen daar super lang mee bezig op een heel structurele manier. Wij kunnen een nieuw publiek of zo aantrekken. Wat kunnen we hun bijbrengen om die strijd dan verder te zetten? En ook, we moeten altijd begrijpen dat wat dat we doen, en zeker op antiracistisch vlak, is in C tegen de regels. Ja. Sowieso. Dus je moet niet denken dan, hoe gaan we meegaan? Nee, het is wat dat je ook doet, het gaat tegen de regels zijn. Ja. Dus en dan moet je de afweging maken van, oké, hoe gaan we tegen de regels ingaan, dat we toch nog zo een beetje Dat we pleasen. gekuist zijn. Voilà. Ja, Dus wel, dat is zo de afweging dat je dan moet maken. Want ik vind het dus zot, we hebben het over instrumentalisering en over dus politiek die beslissingen maakt. Bij ons, dus bij BR, kijken wij dat dus andersom. De politiek maakt geen beslissingen, die denken dat ze dat doen, maar eigenlijk volgen die gewoon de straat. Die volgen eigenlijk gewoon de straat en het draagvlak. Sorry, daar ben ik het echt niet Nee, maar dat mag echt niet mee eens zijn, maar ik ga even mijn punt maken. Dat de instrumentalisering van dus ons, wij staan dat dus misschien een mini-stukje toe, om dan dus nu die telefoongesprekken hebben enzovoort en zo verder. En binnenkort is het weer juni. En dan lijkt het mij logisch dat je gewoon opnieuw op de straat een evenement organiseert en dat je dan gewoon zegt, je hebt niks gedaan, we staan er opnieuw, we hebben dat gezegd dat we hier gingen staan, we zijn nog niet gedaan. Dat vind ik belangrijk. Dus, maar dat is goed wat jij... Ik zeg niet dat dat slecht is, want dat is goed, die persoonlijke contacten en zo, maar inderdaad, het is waar je zegt, we moeten vooral altijd blijven zorgen van, we houden jullie in de gaten, wat jullie ook doen. Ja, natuurlijk. Maar Er is weer al een geval van politiegeweld. Oké, wat ga je daartegen doen? Het is niet dat die BLM-betoging was interessant om te gebruiken als gespreksonderwerp, maar tegelijkertijd gaan wij doorheen gaan wij altijd blijven
moeten waken op, oké, wat ga je er nu tegen doen? En dan gaan die persoonlijke contacten wel interessant zijn, maar 15.000 mensen zijn op straat gekomen en wat is er nu na 1 jaar bij LM gebeurd? Hoe dat ik Niks. Nee, En er maar zijn dat is- interessante debatten geweest rond etnische profilering en rond politiegeweld, Maar ik vind maar dat- er ik vind zijn dat- geen beleidsmatige, Maar serieuze serieus? beslissingen genomen. Ja, hoe dat ik het zie, hè, jullie zien dat allemaal beleidsmatig en zo, jullie zijn allemaal in de politiek. Hè. Hoe dat ik het Maar op zie, straat, hè. is van iemand van buitenaf, hè, die niks te maken heeft met politiek en zo. Hoe dat ik het zie, is, dat die gaan die conversaties aan met die verschillende organisaties, maar ik denk dat het precies is om te doen is van, oké, we gaan die conversaties aan met jullie, zodat jullie gewoon zwijgen. Ja, zodat je niet Snap opnieuw je? kwaad wordt. Ja. Voilà, zodat Dat is jullie ook- niet- dat is ook wat ze denken dat zodat ze zijn jullie aan het doen. gewoon op zwijgen, snap je, zodat we kunnen zeggen, we hebben die conversaties gehad, maar verder zie ik ook niet wat er gedaan wordt met die conversaties. Hè. Op beleidsvlak, ik zie bijna geen verschil eigenlijk. En ik vind dat Ja. ook wel heel spijtig, maar ik denk ook op vlak van... Om terug te gaan naar de stelling, Ja. heeft dat een impact gehad, ik denk op individu, Ja. Ja. een heel groot veel, impact ja. gehad. Want Dus heel ik zelf, ik ben naar school gegaan op een heel witte school en ik kreeg superveel berichten van hoe kan ik me daarvoor inzetten en hoe heb jij dat zelf Ja. ervaren en sorry, en al die dingen. En ik vond dat echt super, maar ik denk dat het belangrijk is ook om op beleidsvlak ook een verschil te zien. Want ik denk nu, de politici is gewoon aan het conversaties aan het aangaan met verschillende organisaties, maar dat is Maar gewoon ik om vind te het wel mooi zeggen... wat jij zegt van welke impact heeft gehad BLM. Dat is inderdaad mijn dingen dat ik dan direct op macro-niveau en maatschappij, maar het heeft echt wel, ik voel dat ook wel, het heeft echt ook een impact gehad op gewoon wij zelf als personen, Ja. denk ik. En als je, 100%. Allee, om een heel concreet voorbeeld te geven, in mijn geval, ik ben ook niet beleidsmatig bezig, maar bijvoorbeeld op universiteit, ja. de VUB bijvoorbeeld, nu de lessen van Dalila Hermans. Dalila Hermans is daarna ook, omdat VUB ook wel een eigen incident natuurlijk had, daarna ook een gesprek geweest met de studenten en daaruit zijn bijvoorbeeld die lessen van Dalila Hermans gekomen. Dus zeker, en dat is super, hè, die les, het feit dat een niet-professor dat kan geven, echt als ervaringskundige wordt gezien dat die effectieve kennis kan overbrengen, dat is echt iets groots. En dus, er is inderdaad super veel gebeurd, maar ik wil gewoon altijd zeggen, dat is misschien de pessimist in mij, van niet te optimistisch zijn, want het wordt ook geïnstrumentaliseerd, het wordt gebruikt als een façade. En zelfs op individueel vlak heb ik ook, ik ben zelfs op heel witte school, heel veel berichten van dit en dan nu is ze van... En wat is er dan? Hebben jullie die boek effectief gekocht? Hebben jullie dat effectief gelezen? Waarschijnlijk niet. Maar ja... Het zijn misschien gesprekken, het zijn misschien façades, maar die gaan niet weggaan, die gesprekken. En die façades, die gaan wel breken, want er zijn heel veel, zoals wij ook nu, mensen blijven duwen. Dus het is wel een systeemchange. Ik denk wel dat het paradigma is geswitcht. Ik denk dat dat wel iets zot is, dat gelukt is, dat nog nooit gelukt is geweest. Geschiedkundig. We gaan hier later op terugkijken en denken, allee, waarom is er geen Wikipedia-pagina van die dag in België? Waarom niet? Dat is iets historisch en dat is gelukt, maar we zitten er nog te dicht op en er zijn veel te veel crisissen op elkaar aan het gebeuren om dat te voelen nu. Maar volgens mij is deze echt... Ja, ik denk echt wel oprecht dat de domino-steentjes gevallen zijn. In 1993 was de eerste grootste antirracistische betoging, was echt honderdduizenden mensen op straat gekomen. Ja. Maar de volgende was eigenlijk, is nu pas deze. Van Maar het vorig ook jaar. kleinere. Dus. Ja, zoals Ja, maar de grootste, de grootste Ja. historische betoging. hè. Dat is waar. Ja. Ik hoop dat de toekomst van Black Lives Matter veel teweeg zal brengen op de verschillende facetten van de maatschappij en dat dat op die manier eigenlijk de hele maatschappij kan doen bewegen naar hopelijk een utopie van een niet-racistische maatschappij. Maar bon, dat is een utopie.